zittingszaal morgens op tijd klaarstaan. Dat de dossiers op tijd op de tafel staan. En dat alles een beetje hier perfect loopt allemaal. Mensen ontvangen, advocaten ontvangen, mensen naar hun plaats wijzen, naar de zittingszaal brengen. En dat doen wij zo'n beetje. Dus zorg je ervoor dat de boel hier goed rint? In principe wel. Ja. We zijn eigenlijk de rechterhand van de rechter. Maar. En van de officier, van iedereen eigenlijk. Ja? Ja. We lopen normaal door deze gang vanuit de hal. En dan brengen we de mensen naar de zittingszalen toe. En zodat we bij de zaal de zaak nog een keer kunnen uitroepen voor de rechter. En hoe gaat dat, het omroepen? Ken je het van? Ja, ik heb bijvoorbeeld Jansen verschenen met meester Anker. En de zaak Pieters met meester De Vries. Nou, dat is het dan. Griffier noteert die namen. En dan gaan wij de deur uit. Meneer. Morgen jubileum. Hoe komt u werken? Dus aanstaande juni ben ik hier 30 jaar advocaat. Ja, dus dan hebben we elkaar eigenlijk bijna die hele 30 jaar ontmoet en gesproken. De tijd vliegt, hè? Dat zie je nou alweer. Maar ik zei vanochtend al tegen deze. Ik heb me nog herinneren dat daar van gisteren. Dat we binnenkwamen. Ja. Mooi weer. Ja. Ja, 1981. Ja. Als ik hier kom op een rechtbank, en of dat nou een jeugdzaak is of een volle zwiddere zaak, dan je bent altijd gespannen. Dat je het er ook bij, je moet je concentreren en dan is het mooie van het contact met die man dat je even ontspannen kan. Hè? Want je komt hier bij de balie en je jouwt ze even hoorn en dan is het even een geintje en je praat even over andere dingen. Ja. En dat vind ik wichtig als contrast. Ja. Dus ik ken heel goed met de man en alleen nog als Heerenveen verlend het, dan denk ik wel eens ik moet mensen hier net heen. Dan ben ze nog wel eens wat vervelend en dan kom ik wel eens binnen of ik kroep onder de balie terug. Ja, dan moet je er even net bij wijzen. Op maandagochtend als Heerenveen verloren heeft, dan is je niet te genieten hoor soms. Nee? Nee. En jou je hem dan nog even een extra sessie? Ja, tuurlijk, maar ik ben een Cambuurman hè. Maar we gaan even, maar andersom ook hoor. Maar hij is net heel invoelend. Het is net een diplomatieke man. Hè. Dan kom je hier binnen en dan heb ik het al dreig en daar loopt er hem dus niks van aan. Maar er gaat niks boven Groningen, dat weet je. Dat blijft ook zo. Ben jij een Groningenman? Ik ben echt een Of ben Groninger. je hier ooit aangenomen? Of heb je het verzwegen? Dat heb ik verzwegen. Want ze wilden zo graag. Daar kun je ontslag op staande voet voor krijgen als je bij een sollicitatiegesprek essentiële informatie verzwijgt. En dat komt nu naar boven, na 30 jaar. Kun je eruit vliegen. Groningen supporter. Man. Het is een voederruif. En ik ken heen en het is, ik ga het maken met een temmenwedstrijd in Ljout, mijn praktijkopleiding bouw. En en ik ben daarmee ben ik eerste man. Dan ga ik de ruif overhandigd hier om de zorgboerderij in de bouw. Nou, bij deze overhandig ik jou de ruif. En ik hoop dat jou er volop plezier van gaat. Daar ga ik helemaal vanuit dat we daar heel veel plezier van hebben. Dus wij zijn er heel blij mee en we hebben hem al in gebruik genomen. De schapen zijn er heel blij mee. Zullen we uw testpersoon nog even ophellen? Ja, doen we.
Hij komt net nooit staan, hè? Oh, daar. Moet er een komen of? Nou ja, we moeten maar nog even naar de ruip zien te krijgen, hè? Goed net, hoor. Ja, let met de boot op u, denk ik. Nou, we hadden gooit net zoveel gekregen. Nee, het zit er goed naar in. Wat maken we hier nou weer op, nooit? Ja, guide we hem net af. Ja, ik weet het. Nu maar te skiën, maar van eten. Oh, daar ben ik wel tevreden mee. Ja, goed, nou, hier is net alleen voor de guide. Misschien dat de guide later nou stinkt van, daar mag ik eens een zien.